Nu. Zet er ook op. Even nu. Weer. Zombies. Zombies. Kijk hoor. Gewoon met Kleine dingen. Klap maar open, het. Tering zo. Wat is dat? Ja, die moeten allemaal in één keer. Zullen Er staat we... nog iemand. Ja, even wachten. Even wachten. Oh. Nou, dan nemen we dus mee naar de overkant. Dan gaan we hier neerzetten. Probeer je het gras? Ja. Nou, daar stond net iemand. Nou, doen we niet. Kan je me niet maken? Oh, hier gewoon op. Gewoon lekker hier. Dag. Hé jongens, kijk uit hè. Papa. Maar schijt aan die vent. Kijk of hij het zo doet. Ja toch? Ik weet niet hoor. Ik ook niet. Zo zien. Nee, Nee? kom je de kuit? Nee, komt die shit. Nou, geef niet. Ja, nee, laat die vent zijn bel aan. Gewoon die... Kieft op. Zo. Helpt uit. Ja, alles is weg. Het sneeuwt wel. Nou, hier, steek hem gewoon hier aan. Hier. Hier. Hey, die zijn gewoon goed hoor. Ja, best wel hard hoor. Ja, tuurlijk. Hier, 3, 4, 5. Ja, steek hem gewoon zo. En steek me aan, steek me aan ook. Dit wordt weer een beetje uit elkaar hè, want ze zijn best hard. Die wordt weer een lekker lange video. Ik heb hem weer in mijn zak. Heb je nog meer neergelegd? Aansteken. Nog jullie? Ja? Oh, wacht. Het is een hard hoor. We gaan echt... Gaan we doen? Hoe gaan we doen eigenlijk? Hoe gaan we doen? Ja, dan ben jij, begin maar aan het einde. Dit begin ik hier. Doe even voor één. Ja? Ah, grafse. Wel klaar. Wacht. Het gaat weg. Nee jongens. Uit. Jouw kapot geknald. Ja, daar knalt hij denk ik. Ik gooi hem wel lekker weg hoor. Nee, wacht zo. Kijk eens. Kindje bouwen hier. Wat doe je? Oh ja. Hup. Een lange video jongen. Ja. Wacht, Met z'n tweeën. Oké, wacht. Yes? Ja. Lekker. Nou, steek hem maar aan, hè. Steek hem maar aan. Ja, pluk. Goed zo. Naar de kinderen, hé. Lekker. Water. Pieves. Hoi.